Welkom op een hele speciale middag. De laatste keer dat ik hier was, toen heb ik iets gedaan met gedichten en liedjes voor de bewoners. En dat is een erg leuke middag geworden. Nu sta ik hier voor heel iets anders. En het is eigenlijk best wel een moeilijke opgave. Want op uitnodiging van Bianca ben ik hier naartoe gekomen om jullie iets te vertellen over een mevrouw die ik nooit gezien heb en die ik ook niet gekend heb. Jullie misschien ook niet, maar dat gaat veranderen, want daar gaan we nu iets aan doen. Ik heb het over Trace de Vree, die getrouwd was met Jo Bertram. Ze woonden in Terneuzen, ze hadden een dochter, Annemarie, daar horen jullie dadelijk meer van, en een kleinzoon David, waar ze bijzonder trots op waren. Ik heb haar nooit ontmoet, want ze is overleden in 2021. En toen Bianca zei dat er een tentoonstelling van haar werk zou komen in Zaanslag, was ik vast van plan om van tevoren even met haar echtgenoot Jo Bertram te gaan praten, die hier in de Molenhof woonde. Dat is niet doorgegaan, want Jo Bertram is afgelopen december overleden voordat ik de kans had gehad om met hem te praten. Gelukkig heeft Annemarie mij een aantal gegevens en een aantal dingen over haar moeder verteld, waardoor ik denk dat Trace de Vree en ikzelf het zeer waarschijnlijk erg goed met elkaar hadden kunnen vinden. Volgens Annemarie was Trace een Pietje precies, die alle dingen heel netjes op een rij zette en alles precies deed zoals het hoorde te zijn. Als ze bijvoorbeeld weer eens een keer een tentoonstelling had, en die waren er regelmatig, want ze heeft erg veel werk geproduceerd, dan was ze er altijd heel druk met kleine details. Een kleedje op tafel, kaartjes met de naam van ieder schilderij en de prijs uiteraard. Alles moest keurig in orde zijn. En haar man, Jo, steunde zijn vrouw daarin. Hij hielp met het snijden van passepartouts. Hij hielp met het inlijsten van de schilderijen. En ik kan me zo voorstellen, in dat gezin in Terneuzen, hoe dat geweest moet zijn. En dat een heleboel binnen dat gezin toch echt wel draaide rond het werk van Trace. Ik ben beneden geweest. Ik ben boven geweest. En u moet dat beslist ook een keer doen, want wat daar te zien is, de rijkdom aan kleuren, dat is de moeite waard, dat is een feest voor het oog. Even terug naar wat ik gehoord heb over Trace de Vree. Ze had nog iets waar ik me zeer door aangetrokken voelde, want Annemarie vertelde mij dat ze hield van de natuur, van de zee, vooral van het zwemmen en van de schoonheid van bloemen. Nog een laatste detail. Op het witprentje van haar overlijden las ik deze eenvoudige maar veelzeggende tekst. Zij was krachtig, zo kleurrijk en warm. Wij zijn heel dankbaar dat ze in ons leven was. Een mooier moment, een mooier compliment kun je als mens niet krijgen. Na al deze woorden is het tijd voor een ander zintuig, de ogen. Ik zou zeggen, neem de tijd om rond te kijken en bedenk daarbij, en dan ga ik weer terug naar Trace, bedenk daarbij dat een bloem niet altijd tot in detail getekend hoeft te zijn. Een bloem moet je kunnen voelen. Een bloem wordt mooi door wat jij erin ziet. Geniet van kleur en compositie, van de creativiteit en het geweldige talent van Trace de Vree. Dank u wel, Annemarie. Ik wil eigenlijk gewoon in eerste instantie even SVZ en Bianca, en ook echt maar in het bijzonder, bedanken dat ze de mogelijkheid hebben geboden om dit mogelijk te maken, om de schilderijen van mijn moeder hier te hebben.
De vader zou dit echt fantastisch hebben gevonden. Hij had ook de schilderijen, een paar, dit zijn lievelingsschilderijen, ophangen in zijn appartement. Hier in het sluisje, op de eerste verdieping. En daar is eigenlijk het plan gekomen van, goh, zou het niet leuk zijn om de schilderijen gewoon wat meer kleur, ook zeker in de lente, te brengen hier in de modehof. En zodoende ben ik dat met Bianca gaan uitwerken en mijn vader vond het ook fantastisch. En nou, zo is het tot stand gekomen. Jammer genoeg kan hij er niet meer bij zijn, maar hij is er toch wel een beetje bij, dat weet ik zeker. Mijn moeder is er wel bij, die voelde ik ook. Erik die gaf het al aan dat ze op detail perfectionistisch, om het zo maar te zeggen, was. Dus ik was de schilderij aan het ophangen en ik voelde er over mijn schouder meekijken van, die moet nog iets rechter, daar zit een vingervlek op en daar kan je nog een stukje etiket zien. En ik had al een rood hoofd en ik dacht, ja, dat is dan zo. Dus dat. Er werd wat kan ik verder nog toevoegen? Alleen van maak mijn honden, sommige hangen bij elkaar, hier hangt meer druk. Mijn moeder hield van veel verschillende technieken. Ze is begonnen ooit met olieverf, die hangen op de tweede verdieping. En daarna is ze eigenlijk overgegaan naar aquarel. Maar ze hield heel erg van diepe kleuren en ze had een prachtig kleurenpalet. Vandaar ook de voorliefde voor onder meer hortensia's. Want daar kon ze dat heel mooi in kwijt. Maar ook bijvoorbeeld papavers. Echt die diepe rode kleuren en het rood-zwarte van papavers vond ze fantastisch. En dat kreeg ze ook mooi op papier. En helemaal als het bijvoorbeeld, wat ze dan noemen bij aquarel, nat in nat is. Dat het mooi gaat vloeien en dan krijg je prachtige tinten. Maar ze wilde eigenlijk meer. Ze heeft heel lang in Eeklo gestudeerd aan de kunstacademie daar. En daar kwam ze eigenlijk ook in aanraking met enerzijds druk en monotype. Frans kent haar daarvan en heeft er menige keer de trap opgebracht, want er was geen lift en mijn moeder was zwaar reuma-patiënt al vanaf haar 20ste. Ze is met druk aan de slag gegaan en dat vond ze fantastisch, maar drukken met reuma-handen is geen doen. Dus ze is verder gaan kijken van wat kan ik dan doen met zo'n mooie diep, want druk is natuurlijk met inkt, dat zijn mooie diepe kleuren, wat kan ik nog meer doen? En toen kwam ze uit bij iets, misschien kennen jullie wel batiken, maar dan weer batiken op stof, zoals je dat soms in Indonesië hebt en dan bind je er een touw om en je gaat met verf aan de slag. Maar dit is batik op papier. En dan werk je met enerzijds verf en dan wordt de kleur heel diep, maar anderzijds bijvoorbeeld ook met inkt en met bleekmiddel. En je gaat was op het papier aanbrengen en waar de was zit, die je er later afstrijkt, daar blijft de kleur van het papier. Verder ga je dus met verf en dan nog een beetje met bleek. Nou, dan krijg je dus prachtige diepe tinten zoals die hier te zien zijn en nog enkele andere effecten. Maar toch, aquarel had toch altijd wel de eerste liefde. En daar is ze ook weer bij teruggekomen. Er zijn dus, het is lente, de lente laat nog iets op zich wachten, maar als u een rondje loopt, er is een bloemenzee hier om te ontdekken. Nogmaals dank aan de Modehof. En ik vind het gewoon ontzettend gezellig dat jullie hier allemaal voor zijn gekomen. Dus dank ook aan jullie allemaal. Dankjewel. Wat vindt u van het werk van Thérèse de Vree? Ja, ik vind het geweldig. Ik vind het heel mooi, prachtige kleuren. En het spreekt me heel erg aan. Ik heb Thérèse persoonlijk ook gekend. Dat is nog extra mooi. Dus hij heeft al een soort feedback. Ik heb 3 schilderijen van haar thuis. Dus dat geeft wel aan dat ik het mooi vind. Ja, inderdaad. Annemarie, tevreden met het eerbetoon aan je moeder?
Ja, eigenlijk een beetje overdonderd hoeveel mensen er waren en hoe gezellig het was. En de spanning komt er nu ook een beetje af van al het ophangen en het klaarzetten. En ik ben eerlijk gezegd nog niet helemaal klaar. En er is nog heel veel, dus ik ga in de loop van de tijd, het hangt tot 31 augustus, ga ik gewoon af en toe eventjes wat omwisselen en weer nieuwe werken ophangen. Dus ook voor de mensen hier en voor wie er komt, dat er weer iets anders te zien is. En ja, ontzettend leuk. En waarom Molenhof? Omdat mijn vader heeft hier 1,5 jaar gewoond. En toen was het al het idee om deze tentoonstelling te doen. Dat hebben we eigenlijk in november ongeveer opgezet. Alleen hij is begin december overleden, dus het is ook een beetje een hommage aan hem. Dus dat is wel heel erg leuk. En voor wie er niet bij kan zijn, er is ook een website. En daar kunnen de schilderijen ook gewoon bekeken worden. Ze hebben alleen hier aangegeven, liefst even niet tijdens de lunch, omdat de mensen dan bezig zijn. Dus ik geloof tussen 10 en of half 10 en 12 en dan vanaf 1 uur tot 5 uur als het kan. Dat heeft de voorkeur. Nou, dank u wel.